gaan vandaag maken onze versie van de steek de taart, het klassieke gerecht van de emmerij rundvlees van Piet van den Berg. Het is een smakelijk stukje vlees. Het is een mooie bijt in de mond. Je hoeft voor dit soort gerechten geen ossehaas te pakken. Vet die roosteren boven de barbecue, waardoor er een lichte roostsmaak aan komt te zitten. Dan maken we die tatar mayan, dat zijn typische kenbare dingen van dit gerecht. De soja shiitakes, die ook al 30 jaar in de keuken van de Treeswijk hoeven liggen. Een speciale techniek die we daarvoor gebruiken, het langer houdbaar maken. Nog uit de periode dat ik bij Okura werk. Ja, dit vlees is diep rood van kleur. Zoals ik zeg, het is gewoon een mooie structuur in je mond. Weet je. Het moet niet te zacht zijn, het moet een beetje ballen hebben, dit vlees. En dat is vaak ook de combinatie natuurlijk. Vaak als je iets stugger vlees hebt, heb je toch meestal wat meer smaak. Dat is gewoon een gegeven. Het gerecht, dat is een voorgerecht. En vaak gaat de keuze uit naar vis, hè. Vooral in wat grotere menus die wij serveren. Maar dit is ook wel een perfect licht gerechtje, wat heel goed in de vijf gangen menu past.